We bar alle de NDP'ers ook toe de wansa de voornemers voor abrak mo pona pene want abote sungu pa ja toch mi bang je zei sa tapa strati ala si na misleiding etek you misleiding ama kona wa set ne tap isap dat mi man ala de matapa dek isawido ama kis de matapa dek isawido ala de woyo ma ama kis de man dan my broer de ma strati no nga hoge koers ama broer you strati pa ama sakastrom die ernstig isawido a koers de sky high isabi dan no ama ko leggen ala soort Frans isawido ma you patu no manga faya mi man you patu no mango na faya isa fatok want amai kiri in a film nu na acte film edrai tego ina wen kribra wisi ga wan bar ki bele na ma by next wan casino na ti holu isa wito wan soft na ti holu ala sango alok tu isa wito da pai ko lek ala sot lolo san uitak amo sakakur ala isa sabda wala toch mi man amai kir unu letterlijk bouterse no lobby you mel bella ku uitak luku no de amai prata bevolking zuiver techniek sambe vinden plaats wordt terug. Dus aan die bedekbaar. Praat, verdeel en heers. En mij pas een systeem toe, en mij klaar jou. En zei je dan. Look, amatak aan 26 zetel toch? Je go stem jaman. Ja, je stem jaman. Suma stem jaman. Tramang ook kind in het land van Dijk drapen. Ja, is dat toch? Maar meester, go krinda kok amang ook kind in het land van Dijk. Ope anu dape. Parmeser kidi fu misleiden brada na safu van Dijk. Tak stem tap mi mo yep you. Du kopa malelo na may hore bigi money na EBS. Na may sakastrom gi no to. May sakastrom gi afa hard. Da you no machi strati mi man. You no machi you strati. Ala de van Dijk man. Afa hard de may pay gi strom. Da parmeser ko iri na in bigi waji. Da amay la reif wag. Da mas ref ne pay strom. Is afato. De mas na misleiders. De man na misleiders met tegen je brada ngasa. De man lob you. No stem gi de mamoro. Look at ça. No dit ook. Bout is tak amari chauffeur rekeert. Amai misleid unu. Dan hoor schrift bezig na de man san de no. Is dat ook. Ma fawaka mi man. Takanga mi no. Met takanga you man. Ma fu flora. Met takanga you de rango man. Is dat ook. Balona ma isabido de tap kama. Met takanga unu sra brada. Isabido. Ama be pols wa ma de kar die veld. NDP'er voor pot drapen tap, is dat weer LVV. Wanneer je brada maar bij Pols voor pot tap LVV. Dan want toen maar kon tegen maar zogenaamd de maar tegen maar sa, dan maar schoppeliveld toch. Is dat weer schoppeliveld dat want dat je toch, is dat weer toch, je toch tamega, je zei stem jama toch, je toch flora, is dat weer toch. Nou we los stem die bouta toch, lona de parsfraga toch, is dat weer toch, balona de malati toch, moxie van Dijk, is dat weer toch. Nou une los stem jama, is dat weer toch, rango passi fawaka, u stem jama toch. Isa ito para pasi isa fatok de mas stem jaman dan no bouten so no tek no NDP'ers poti amano pot no NDP'ers da mano to chabria me wala ki uit mo chabria ko dale hun stani brada ngasa da mag bosi ko trama e sama gwa NPS da maf NPS tak no boy une play dot play disi isa fatok biwa ma te ma tak bara une play dot play disi e sito dan no amano bria want aman wat poto NDP'er, da man go sukuwa mafu wantra partij. Da man konta pasi kere surjan. Isa ito. De man tak abung, if Liefeld no bung, da pot Rosenblad. Isa bito ka datra. Isa ito. Dr. Rosenblad. Potama. Amanat sref amano wani. Da man go no da man tukuwa maf ni keri. Want man wat chaburi ya kona ni keri. Umus de pemide, u de pemide toch mi man. Da po umus de. Da no, man puro maf wantra partij fu fi happy toch. Na masa duki be cosito, ja toch surjan. Duki cosa ma fala toch. Ma go pika ma dat nu da ma ko potak LVV. Dat is heel kepsa. Ma buria de ma Nikeri, ma buria de ma Nikeri. Is dat toch. Na libib dati, da shitaki no. Buria de ba. Want de via per nu op je val surjan aan. Na dat motor se creëer verdeel en heers. Amano lop de die staan hier brabi belagi uit. Duki. Rashid Duki, ik praat over een ras-echte NDP'er. Rashid Duki. Ama skopa dokter veel toch naar Den Haag toch. Abe we ook naar consulaat dappen. Ten vrego ook toe fado ernstig. Dat dokter kon dat Rashid Duki zoek een potje na apota na RGB. Potje zet ik wel alu fallen toch. Skopa na ga hier is toe RGB fado babab.
Ja man, dokter Bari, papa kijk wat hij doet. Dat doe ik drapa no man, doe niks. Dat doe ik kami, is afvat ook. Beli jongen van wakka jongen, no maar zoeken een presipota dokter. Sa met tegen je na 2013 tori met tegen, 2013, 14 tori met tegen. Dat gaat bomen accommoderen, dokter Fina justitie. Want nou een jurist is dat. Wat vallen rustig dame. Nou, ze komen, ze hoeven post, a dame op mijn post. Ah, wat een karmi tak. No, no, Chantal Duki ne kon na justitie. Mino wan Chantal Duki na justitie. Is dat niet? Mino wan asma. En Duki no, mino wan na justitie. Dat Rashid Duki no sabi. Ze vallen bot even kan gaan maar zien. Dat dan maar thema san, maar ik dat yo vallen kan jij jong. Dus Duki na stofu, hoef je na niet keri. Oh, hij staat niet brada sai. Es shogagi you. Dat doen we, maar dokter na justitie. Hij zegt Duki actie, we vallen kan bellen. Mino maar tijga maar. Nou, maar basis tegen met een jongen. Is dat vat ook. Mino wan Duki dokter na justitie. Zo is je meester Chantal Duki. No de nergens, no de. Ergens, nergens. Als hij had Duki. Dan ben ik op Piki no de. Dat is trouw. Maar tek Jordan. Dan ben ik aan tek. Even maar lobby de Hindustan zo. Dan ben ik aan tek. Een dokter voor Duki toch. Meester Chantal Duki toch. Maar no doen. Maar we komen trapparten. Dus maar is echt onheil in de Hindustan. Die brada nanikeri. Dat allemaal de bezigheid doen. Want dat dadelijk toch, volksopstaan. Dat dadelijk de verkiezing onnadeloos. Als je allemaal post dan komt op, even een boel lijsttrekker. Dat de Hindustani of Vetanga die schrijft naar die keri. Dat naar Bouterse. Dat mensen zo mij doen. Heeft dat Nasari toch, mijn man? Heeft dat Nasari? We ben lachen uit toch. De balangas is af me. Broers en zusters van het binnenland. We ben Taigoen toch. Bala André Ayumetaki. André Misikaba Ayumetaki. Mbeta yi tak bouta lobby toch? Mbeta yi toch? Sormi Abus Konde, minister voor NDP. Sormi. Alkibuye, sa meta yi guja. Bala André Misikaba. Sormi Abus Konde, minister voor NDP. Sormi. Bouta pour me niet toch? Awan kodo sambede. Awan kodo John Dogoyo. Me kayening. Na minecht. John Dogoyo, sa bota douangen. Bota we wan gango di jong. Ja, bota we wan gango di jong. Na teki romento. Bota teki romento. Bota skopa nga eris tu. Fake kaya gonde. Beta igutok. Skopu John Dogoyo tak oten ya minister. Ame pota me pui tok. Me pui no. A skopu John tok. Me bali John talk, me taigi John bota lobby you. Isa sa John taigi mi. Wala malamo apoy de ino aparte wel. Kuno sai pasangin no. Bota skopen ka talk. Me balu talk. After son kaliwe waka bota bakay estem jeng. Bota lobby no wan busi konde sambe. Samtaki. Bota lobby busi konde sambe. Ik zeg bota zo hout geeft van geen enkele bosland creool. Hij misbruikt ze, hij gebruikt ze wanneer hij ze nodig heeft. Hetzelfde als van de Wonjawa. Welke Wonjawa zie je in de regering voorgekomen uit de NDP? De Bar Mustaja. Mustaja was geen NDP, is toch? Kort voor zijn verkiezing 2015, was Mustaja bij PL. Mustaja had zijn eigen partij, de 21 Democraten van de 21ste eeuw. Men legt u uit Bouterse hoofd van geen enkele bevolkingsgroep. Bouterse speelt een systeem waarbij hij de bevolkingsgroep verdeelt en heerst